De Ilyushin 76 kwam juist er midden in Ljouwert. Op een gegeven moment dat hij dus de baan rekken, voorten dadelijk met het jong, stiert er voorten dadelijk stil. Die motoren die komen in een oren stand te stingen en hij goelen droer, fluiten droer. Prachtig, schitterend. Het daarstel helpt een linkshelikopter op voor het marinevergat de Hare Majesteit Stromp. Dat schip rekt een helikopter kwijt in Libië naar de mislerde reddingsactie daar. Het Russische transportvliegtuig zal maar de vervangende helikopter uitzetten naar Djibouti in de hoorn van Afrika. Die werd daar inzetten bij een missie in piraterij. Zo'n bijzonder vliegtuig loekt een soort meesken. Bij het spottersplak in Marsen binnen het tientallen meesken die het fucking goud missen willen. Wat speciaal is, de grutte, de omvang, de motoren, het lawaai, het opstijgen. Ja, onvoorstelbaar vind ik het altijd. Ik vind het geweldig. De mensen moeten wel even geduld hebben, want het vliegtuig heeft wat vertraging. Ze vreet je om de opstarterinformatie, welke baan en deze nou, de waarbrug. De wind is 2308 knots, color state is blue. Visibility 10 plus. Ja, het 10 kilometer zicht en de bewolking en alles krijg je terug. Dus het is hartstikke 4? Ja, maak het hem clear voor de start. En daar is hij dan.